We're Polymorph. We created the Symbiosis project in which we kind of investigate what happens if we kind of leave the human-centered position and move towards a more symbiotic relationship to living things. So this is our first test setup in the real world with real people stress testing the system. So this is kind of a sneak preview into the larger project. It burns. Feels like fire ants are feasting on me. You're entering a digital world with a lot of abstract shapes and colors and senses and sounds. And you're basically free to see and to be in it. I don't really remember exactly what it was, but something slimy. It's relaxing, because the world was quite relaxing, so I felt really like, okay, let this trip come over me and just enjoy it. A whiff of oxytocin. Hone into this smell. And just let go. We based the story world on this amazing book in which Donna Haraway kind of explores kinship between humans and other animals. This experience really made the story of Donna Haraway more alive and more present in a way, as you experience it. And also it makes me open my eyes more, I think, to the world around me, like how living creatures need each other and interact with each other, and also how that changes over time. So yeah, it definitely made me think about our relationship to our current world. Within our story world, humans try to genetically merge with other endangered species. By genetically connecting with them, creating different offspring, you create more biodiversity, and also it comes with the obligation to take care of the ecosystems needed to support these life forms. There is no way back. Symbiosis is een project waar wij met Polymorph documentaire kunstenaars tot op zekere hoogte, maar die ik denk waar jij ook zegt van, goh, waar begint de werkelijkheid en doe ik die recht aan of niet? Ik denk dat Polymorph veel minder last heeft van die klassieke vraag, maar tegelijkertijd wat mij betreft toch ook nog steeds in de categorie af en toe documentaire kunstenaars behoort. Ze hebben werken gemaakt als Famous Deaths, waarin ze in audio en geur de laatste minuten van een beroemdheid aan je lieten ervaren. En echt ook zo letterlijk als u dingen laten ruiken. Ja, nog letterlijker zelfs door, je werd in een lijkenkist geschoven, head first. Met een knop in je handen voor als je claustrofobisch was. En dan lag je dus in het donker in een kist. En dan in audio hoorde je de laatste minuten van bijvoorbeeld Gaddafi of JFK of Whitney Houston. Er waren een aantal verschillende verhalen. En in geur werd dan getimed op het audioverhaal. Kreeg je de juiste geuren erbij. Ja. Dus bij JFK je rook het pas gemaaide gras van de auto die je hoorde rijden. Je hoorde de mensen roepen, je rook popcorn. Tot en met dat ik in mijn hoofd zat te denken, dan krijgen we zo het schot. Ruik ik dan nu kruid? En toen dacht ik van want dat zou verkeerd zijn, want dat was natuurlijk niet. En op dat moment rook ik een hele lekkere parfumgeur. Want dat was de Chanel nummer 5 die Jackie Kennedy droeg, die op het moment dat hij neergeschoten was hem omhelst heeft tot in het ziekenhuis. Een hele intense, echt puur sensorische, lugubere in dit geval, maar ook sensuele ervaring. En tot op zekere hoogte zeer documentair. Ik bedoel,
net zo documentair als dat van jullie. Net zo gecomponeerd en gekunsteld of gecreëerd. Maar wel echt een ervaring die, wat mij betreft, eerder me doet denken aan de eerste audiowandeling van jullie die ik heb mogen doen en vertonen. En in die zin ook wel dat ik denk, jullie werk is super sensorisch. Ik denk dat alle podcasts lopen ook extreem uiteen van gewoon een stel mensen die achter een microfoon zitten te babbelen. Ook heel leuk. Tot geluidskunstwerken, wat meer is waar jullie mee bezig zijn. Of wat Radiolab doet. Waarin jullie ook echt het sensorische niet schuwen. Ik bedoel, de ASMR zit erin, zeg maar. Wat ik al zei, jullie komen heel dichtbij of zijn soms juist heel ver weg. Denken jullie daar wel eens over na? Andere vormen buiten audio of binnen audio? Het grappige is dat we daar meer vandaan komen. Ja. Ik ben ooit afgestudeerd met een voorstelling in het pikken donker met koptelefoons. En ik zette iedereen in een donkere kelder. Dicht tegen, in een bepaalde opstelling die je nooit hebt geweten, want die bracht je er ook weer uit. Dan kreeg je instructies voor je handen en kwam je soms iemand tegen en soms net niet. En je wist dan ook niet wie. Er waren ook dingen om aan te voelen en zo. Mijn idee was toen, ik breng mensen in een situatie waarin ze moeten luisteren, waarin er geen andere afleiding is. En dan kwamen al die zintuigelijke dingen er steeds meer bij, waardoor ik wel tot iets kwam, waardoor dat je ook nog eens die super intieme beleving gedeeld had op een bepaalde manier. Dus dat is eigenlijk waar dat we meer vandaan komen. Wat we nu maken staat daar schijnbaar heel ver weg van, of is meer, wat is dat nu, meer mainstream geworden of zo voor een groter publiek. Maar ik denk dat die kruising met dat theater is nog altijd onze basis. En ik denk dat we daar ook wel terug naartoe gaan op een bepaald moment. Of ik heb daar wel zin in. Ja. En wat verlies je dan? Dat weet ik niet. Moet je daarvoor verliezen? Je verliest misschien toegankelijkheid. Of je verliest, ik weet het niet. Jullie zijn heel erg richting inderdaad bijna meer klassieke audio verhalen gegaan. Ja. Wat je zegt van soms denk ik, dit is niks voor ons, want dit kan je beter in beeld vertellen. Ja. Maar aan de andere kant denk je wel van maar misschien begrijp ik je goed. Om het meer zintuigelijk te vertellen, of meer fysiek, dat is wel ons, want daar komen we daar. Het is denk ik niet per se of. Het is gewoon dat ook als ik al die Edvald Doklep werken zie, dan word ik er altijd aan herinnerd van. Dat kan ook nog. Je moet niet alleen maar series maken voor de rest van je leven. Vind ik zo'n opluchting ook, dat dan niet moet. We blijven het wel hoor. We blijven het wel doen om een of andere reden. En we gaan het ook zeker blijven doen. Maar er kan ook nog zoveel meer. Zowel binnen die podcastwereld qua lengte en vorm, als daarbuiten met audio. Dus ik weet nog, toen ik die audiowalk maakte bij jullie, dat ik dacht nooit meer, maar natuurlijk wel. En waarom dacht je toen nooit meer? Omdat het zo'n gedoe is om mensen juist op het juiste moment linksaf te laten gaan en het te zien. Ja, omdat het is toch ook wel... Audio maken is niet makkelijk of zo, maar het is wel dat ik beheers dat wel. Vanaf dat er andere dingen bij komen, dan moet je verenigen met mensen of moet je samenwerken met mensen die... dat is eigenlijk gewoon de oplossing. Je moet samenwerken met mensen die dat wel kunnen. Ja. Dat is het gewoon, ja. Want ik voel dan... ik kan dat niet. Ik weet niks van gelatine waar ik handen in moet steken of zo. Ja. Maar als ik dit zie, dan denk ik... hou mensen gewoon een taart onder hun neus en je hebt ook al prikkels. Dat kan best, ja.